met dan die mooie afdaling. Een prachtig egaal ritme. Tempo zit er ons goed in. Maar als we de toptijd gaan opnemen die we hier verwachten voor het binnenbakstad Nederland heeft het succes afwachten. Zeer succesvol al in Nederland dit jaar. Winnares Ermelo en tweede ook in Groot-Brittannië in Windsor, tweede in Linden in Duitsland. Op weg alweer naar het laatste gedeelte. Komt dit ticket door, de ticket door en de Belgische fans die mogen naar het helpen. Die mogen naar het helpen. Ja, check, die moet ik nog één keer aanzetten. En dat wordt de tijd. 1 minuut, 10 seconden, 1400ste. 1 minute, 10 seconds, 14. En hier begint zich een ongelooflijke strijd. Want tussen Stefan Brouw